Nou, eventjes over Conchita. Van het Songfestival gisteren. Toppie hoor. Ik vond het echt... wacht even. Ik vond het echt onwijs geweldig hoe zij zich gewoon presenteerde. En ik had ook echt de tranen in mijn ogen. Want op een of andere manier herken ik mezelf gewoon in daar. Kijk, je hebt natuurlijk ook andere transseksuelen die bekend zijn. Maar zij is geen trans. Zij is een persoon die gewoon een boodschap wil overbrengen. En ja, ik moet zeggen, ik heb het ook altijd gedaan op die manier. En ik heb dan nooit een baard gedragen of gehad. Ik heb wel gehad natuurlijk, maar... ja, ik weet niet hoe ik het uit moet leggen. Als ik in haar schoenen zou staan, ik zou precies hetzelfde hebben gedaan op die manier. Ik ben natuurlijk iets ordinairder. En iets brutaler. Maar... zij is echt een schatje. Conchita Wurst, I love you. You're the greatest girl with a hairy face. I love you. And I'm gonna sing your song, Rise Like a Phoenix. Beetje op mijn manier. Ik ben natuurlijk geen goede zangeres. Maar ik ga het proberen. Ik ga eerst heel eventjes mijn vogeltje even ergens anders neerzetten, want dan krijg ik een herbeleving in. From the rise of all, rise like this, from the ashes to the world, mountains, retribution. But you're my flame. En ik moet heel eerlijk zeggen, gisteren, ik was aan het Songfestival aan het kijken. En ik weet niet, ik moet dan altijd denken aan een oude bekende vriendin van me, die wel eens hier is geweest. Ze woont niet hier in de buurt, ze woont wel een heel stukje uit de buurt. En dan mis ik dat toch wel. Op een of andere manier mis ik dat wel, omdat we dan, weet je wel, altijd praten achteraf erover van, oh, zag je dit en zag je dat. En vind ik wel jammer aan de ene kant. Maar zij weet wel over wie ik het heb. Als zij mijn filmpjes kijkt, weet ze het wel. Maar goed, aan de ene kant denk ik dat het beter is zo op deze manier, want... we hadden wel veel verschillen met elkaar en zo. Maar goed. Ik ga maar eens beginnen. Ik zet het heel eventjes zo. Wat is dit nou? Oh, mijn titelhouder. Nou, ik ben natuurlijk geen beste zangeres. Maar gisteren was er dus een discussie op Facebook. Van, we moeten allemaal Louise volgend jaar sturen naar het Songfestival. Nou, ik zou zeggen... come on, ik ga wel naar het Songfestival. En geloof me, dat wordt één groot feest. Maar goed. We gaan naar Conchita Wurst. Rise like a phoenix. Live gezongen door mij. Walking over glass, neighbors see we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no, that isn't me.
Strangers getting nearer. Who can this person be? But you wouldn't know me at all today. From the fading light I fly, rise like a phoenix out of the ashes, seeking remnants and vengeance, retribution. You were wrong. Once I'm transformed. About your business, act as if you can. No one could have a witness, 'cause you know me too. 'Cause you will know me today. And you have got to see, to believe. From the fading light I fly, just seeking violence and vengeance, retribution. You were won. Once I'm transformed, once I'm reborn, I rise up to the sky. You threw me down, but I'm gonna fly. Ik heb het denk ik heel slecht gezongen. Maar ik wil het gewoon doen. I can take it no more. Rise like a phoenix. Rise. Rise. Ja, als man kan ik het niet zingen. Kijk, ik ga het ook eens als man zingen. Het lukt mij gewoon niet. Komt-ie. Komt-ie aan. Nou, we gaan. Waking on the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble, well the time has passed. Peering from the mirror, no that isn't me. Strangers getting nearer, who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life. Ik kan het niet. Ik kan niet als man zingen. Ik kan niet als vrouw zingen. Ik kan dus een stuk hoer zingen. Nou mensen, fijne dag nog. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I'll rise like a phoenix, but you're mine.